8 Frieske squads schreeuwen een dikke hit voor een nieuw album en beklimmen tijdens de finale show het podium om op te treden van meer dan 900 man publiek. En alleen nog dat idee al kunnen de deelnemers van Jong Junior een soort stress opleveren. Kunnen ze hier in Sint-Japik de plankenkoorts wat onder controle krijgen? Wij zien je het gauw uit. De 8e en laatste finalist van dit jaar is een oude bekende. Namelijk OBS de Twiener uit Sint-Japik. Dit wie haar een online auditie via www.jong.frl. Je bent terug. Ja, feest op de Twiener. Want hoe vet is het om terug te gaan als je dat net verwacht hier? Het maakt het nou in elk geval niet meer uit, want de finale is een feit. We beginnen vanzelf maar in brainstormen om een heel tof versje te maken. Maar wat is het onderwerp van een brainstorm? Nou? Stress! Stress. Ga je nooit stress of valt het mooi? Nee, heel goed. Heb ik vandaag een filosofische vraag voor je. En die vraag is: wat als er net iemand zenuwachtig geweest is? Diana. Nou, een mens kan eigenlijk niet leven zonder stress, want het waarschuwt je voor gevaar. Oké. In wat voor situaties dan? Stel er is oorlog en dan houdt het je wakker dat je zeg maar niet veilig bent. En stel je ligt te slapen en je hebt geen stress, dan ja, stel dat er een bom op je valt of je wordt binnengevallen. Maar als je stress hebt, dan ben je het wakker en ja, dan ben je op tijd weg. Of zo. Dus, Diana, als ik het goed begreep, stress waarschuwt je eigenlijk in een onveilige situatie. Ja. Ballas. Dan zou er echt heel veel missen gaan, denk ik. Want stel je hebt een examen en als je daar geen stress voor hebt, dan leer je ook niet thuis. Dan doe je er eigenlijk helemaal niks aan. Maar als je wel stress zou hebben, dan zou je meer gaan leren en beter je best doen. En dan slaag je ook sneller, denk ik. Goed man. Maar, wat is stress? Annemie. Spanning en er komt adrenaline vrij. En ja, je vindt alles veel spannender, je wordt wat onzeker. En door hier staat ik ook een stofje wat vrijkomt, adrenaline. Wat is dat dan precies? Jasper. Adrenaline is eigenlijk een soort van stofje wat je gewoon beter maakt. En dan word je opeens sterker, kun je sneller rennen. Ja, dan presteer je beter. Dus adrenaline kan je bijvoorbeeld helpen om nog beter te concentreren. Ja. En zwaar het adrenaline dan voor dat je nog een stapje meer doen kan dan wanneer je geen stress hebt? Ja, ik denk het wel. Datum. Hatom is mijn broer. Eritrea met thuis. Haptom is mijn naam Eritrea, mijn thuis. Maar omdat ik vlechten moest, zit in Friesland mijn huis. Zo is het. Hoe is het om Haptom als die broer te houden? Goed. Want hoe groot is Haptom nou? Ah, heel groot. Ja? Ja, nu wel. Ja. Waarom hast u een iPad mooi om? Dan kan ik opzoeken wat symptomen van stress zijn. Oké, en wat zijn de symptomen? Stress kan leiden tot psychische klachten zoals slaapproblemen, moeheid, somberheid en psychose. Oh, dat klinkt niet veelbelovend. Ja. Wanneer heeft u nou last van stress? Ik zit dus op voetbal wanneer we achter staan. Ja. En wat doet er dan? Dan denk ik moet gewoon rustig spelen, Want dat wordt graag. winnen. Ja, logisch. Eerlijk is ze. Wanneer heeft er voor het laatst stress aan? Ik denk, gisteren kwam te laat uit mijn bed. Oh, ja. En wie is dat te let? Nee, nooit. Dan is die stress is voor niks. Ja. Wanneer heeft voor het laatst stress aan mij? Toen ik een wedstrijd had, Wat voor wedstrijd wie dat? paardrijden. En daar krijg je zo stress van. Ja. Bist dat jullie een beetje stressig of valt het mooi? Het valt wel mooi. Valt het mooi? Wel een liedje, want Want? ja, het liedje wat vandaag geschreven wordt. Ja. Hoe leuk is het om mooi te doen met Jong Junior? Heel leuk. Jou dat ik een soort stress? Na een beetje. Een beetje? Waarom? Ja. De matte azen in de lawaai. Voor heel volle mensen kunnen optreden. Ja, dat is wel de bedoeling natuurlijk. Ja. Ja. Friesland, Ja. Friesland. Dit is Friesland. Hier is Elseningeliek. Hier is Elseningeliek. Ja. Nou, als klas vind ik dat je best wel positief bent over stress.
Maar wat is nou de orenkant van stress? Wat is negatief van stress? Elvira? Met stress maak ik me altijd overal druk om. Ik ga de hele tijd erover nadenken met stress en ja, dat. Ja. Dus ik kies ik onzeker worden van stress. Ja. Alleen ik denk ook dat bijvoorbeeld Annemee haar stress is misschien anders dan mijn stress bijvoorbeeld. Elke hier gaat dus eigenlijk verschillend om met stress. Ja. Hey, en wat gebeurt er dan als je te volle stress hebt? Kun je ik ziek worden van stress? Diana? Ja, eigenlijk wel. Als je te veel stress hebt in je hoofd, dan word je helemaal gek en dan belanden sommige mensen ook al op straat dan. Oh, echt weer? Ja, dat kan echt. Hoe gaat het zo dan? Nou, stel je krijgt te veel aan je hoofd en je denkt echt te veel na. En er is ook zeg maar niemand die zegt, relax, doe rustig aan. En als je dat niet zelf zegt of mensen tegen je, ja, dan heb je te veel aan je hoofd waardoor je wel op straat belandt. Daar word je dan helemaal een beetje gek van. En is het dan belangrijk dat je op sommige dingen nee zegt en net overal ja op zegt, omdat je oors te volle dingen misschien doggen? Ja, daar moet je goede beslissingen nemen. Oké. Hey, wat is er nog meer voor op die iPad? Bij stress helpt dan eerst te zorgen om genoeg ontspanning. Oké, genoeg ontspanning. Hey Eduard, wie is dit? Bellen, de schoolhond. Bellen de schoolhond. En wat doet Bellen precies? Nou, die geeft mensen rust als ze stress hebben. Dus die zorgt ervoor dat mensen een beetje van hun stress afkomen? Ja. En doet hij dat ook bij jou? Ja, zeker. Wat leuk. Hoi Bellen. Bij Wennestow. In de Oudebeeldiek. En hoe is het om daar te wonen? Ja, wel leuk. Wat maakt het Oudebeeldiek nou zo leuk? Ja, ik weet het. Wij hier zo'n jongens hebben wij op een boerderij, dus... Zorg goed voor jezelf, beweeg veel, eet gezond en slaap genoeg. En voldost aan die 3 punten? Ja. En wat hebben nog meer verbissen op een boerderij? Nou ja, mijn huid dat hier appelsessen. En wat was toch letter worden? Nou, het winkel net. Nee, moest je een akkerbouwer worden? Sowieso net. Nee, net. Ja, nou, mijn huid werkt altijd. Die komt jou te doen thuis bijna. Ja. En dan in komt de weer. vakanties, in de vakantie, wij nooit op vakantie, wat is joh, het werk. Oh, lekker dan. Heid, die dochter ondervindt een soort stress. Ze wil heel graag wat vaker op vakantie. Ja, Toch? eigenlijk wel. Ja. Bellen, hey, even serieus bellen. Bellen, even, hallo, bellen. Nee, niet poepen, niet poepen. Praat er met iemand over die je vertrouwt. Nou, hier ben ik. Jongen, wat is er aan de hand? Waarom hast je stress? Vertel. Ik heb geen stress. Oké, geen stress. Nou Jasper, bedankt voor deze spreekbeurt. En ik moet zeggen, ik ondervind op dit tijd, trots die spreekbeurt, toch wat minder stress. Hoe roekst het? Ja. Oh man, wel heel ontspannen hè? Ja. En laat gewoon scheetje. Ja. Dus de conclusie is dat we aan de ene kant stress nodig hebben om te presteren, maar aan de andere kant kan ik heel ziek worden van stress. Dus schreeuwteam, hoe is met je stress? Goed. Want alles hangt van je af zelfs nou. Ja. Ik denk dat we op deze manier een geweldig vers schreeuwen kunnen met deze brainstorm. Onderslag! Sa, dat wie best een relaxte brainstorm. Maar nu wordt het toch tijd van wat zoene spanning. Want het schreeuwteam zal vanzelfs wel met wat goeds op de proppen komen matten. En daar binnen wij weer bij Mr. Chill himself. Want DL maakt het hem net zo snel druk. Hij had alle strategieën nog heel tijd in de macht. Van de twiener had hij kiezen voor een rustige opbouw en een beetje dramatiek in de sound. Het lied gaat namelijk over een band dat een soort stress ondervindt van een te volle agenda en daar wil je net blij van. Dat maakt vanzelfs oors. En daarom is het refrein vervolgens een stuk krachtiger, maar een duidelijke oproep. Voetbal je en kitsen, reedrieden en schilder je en op toosje en op vreed maat ik naar de club. Zat de jaren viel het schreeuwteam precies om wat dit onderwerp nodig had. Vind je hem dat thuis ook? Stem dan gauw op de Songmakers-poll en kies die favoriete Song Junior nummer. Yo, er staat naar een polltje op het YouTube-kanaal, Sjoen. Ja, je kunt zo stemmen op die favoriete Song Junior noemer. En zij is een boekmaker, oftewel een songmaker. Juist, en er zijn al aardig wat songmakers die stemt hebben op dit polltje. En daar is de volgende tussenstand uit kan. Het is nog heel iets spannend wat de publieksfavoriet wordt. Stemmen kan onder de finale op 21 juni. Dus er kan nog van alles gebeuren. Zou het studioteam echt zenuwachtig wezen? Als ik harm weer, zou ik Hoentje Bellen misschien maar even mooi nemen.
Al weet ik net hoe muzikaal die is. Het komt hoe dan ook goed, want als de muziek aangaat, verdwijnt alle stress en wordt het chill. Want zo heet het lied van OBS de Twiener van Sint-Jabik. Als er onverwachts wat bad, dat ik je vet op ha. Omdat ik alle dagen wil wat maat. Voetballen en kiezen, reedrieden en skilden je. En op tosti en op vreemd maat ik naar de club. Oh, ben ik nou net stressbestendig, weer de dagen wel om mij. Want het viel als raarste tijd om mij voorbij. Hey, ho, waar ben ik? Wat is er onder mij? Hey, ho, van de mik. Ik ben pas zien en nooit meer vrij. Hey, ho, dit ben ik. Elke week een vlieg voorbij. En mijn agenda die is vol, plant nooit weer vrij. Hield dit mij meer dagen dat ik even niet meer wil. Even hij boete lekker in en voor de lol. Ben ik nou net stressbestendig, binnen dagen wel om mij. Want het viel of raasde dit aan mij voorbij. Hey, ho, waar ben ik? Wat is er onder mij? Hey, ho, van de mik. Ik ben pas zien en nooit meer vrij. Hey, ho, dit ben ik. Elke week een vlieg voorbij. En mijn agenda die is vol, plant nooit weer vrij. Steek die hand in de lucht. Als die agenda ik ontploft. Steek die hand in de lucht. Als die agenda ik ontploft. Van links naar rechts, van links naar rechts. Hey. Woe. We hebben hier een oproep voor de tennisman. We hebben het idee om stappen niet op een rem. En dat is echt net nedig, want wij zijn hier net ledig. Uw agenda zit vol en dat maakt het dus dol. Dus gebruik de tijd voor wat mat, minder heeg maar die lat. Spring voor de ben in de bret, dan hebben wij minder stress. Hey, ho, dit ben ik. Er is net onder mij. Hey, ho, van de mik. Ik ben pas zien en ik wil soms vrij. Hey, ho, dit ben ik. Elke week een flits voorbij. En mijn agenda die is leegblend. Dit van mij. Heel goed Sint-Jabik en wat een prachtig nummer. En houd in dit je agenda maar even leeg, dan kan al je energie naar de finale. Want al alle 8 squallen een dikke hit maken, is het hier in de grote ziel van de lawaai hartstikke voor de Jong Junior 2024 finale show. Ho, ho. Welke squallen zongt het beste en geeft maar de eerste prijs naar huis? En welke squallen wint de promoprijs voor beste promotie voor haar eigen song? We weten het op 21 juni. Thanks to now, daar wil ik bijwijzen en dat kan ik me heel goed vaststellen. Helaas voor hem is het stok uitverkocht. Maar ik had toch goed nice voor hem. Want het Jong Junior album met alle nieuwe Friese hits is van nou te vinden op Spotify. En was toch lekker mooi jongen? Check dan het Chill YouTube kanaal met alle lyric video's. Dank voor het chat en tot de volgende keer. Hoi! Snij again, helemaal uitverkocht. Dat is een soort mensen. We hebben hier een oproep voor de tennisman. We hebben het idee om stappen niet op een rem. En dat is echt net nedig, want wij zijn hier net ledig. Uw agenda zit vol en dat maakt het dus dol. Dus gebruik de tijd voor wat mat,